Een hele goede avond en welkom bij Museumplein. Vorige week was het Week van de Amateurkunst met een hele hoop activiteiten hier in de stad. Hier op het Museumplein een groep die al vanaf 1969 met elkaar samen zingt, namelijk vocalgroep Shalom. Vocalgroep Shalom is een koor dat begon is als jongerenkoor in 1969. Dat jongeren, dat hebben we niet vol kunnen houden, maar we zien nu een zeer enthousiast en met plezier zingend 30-plus koor. Ja, want inderdaad, veel jeugd zit er niet meer bij, maar zit je jou al zo lang erbij dan? Ja, ik ben er toch ook wel een jaar of 20, 24 bij. Maar goed, die jeugd die zingt ook niet meer zo makkelijk tegenwoordig. Dus het is wat lastig om nog echt jonge leden te krijgen. Maar door laten wij ons niet door ontmoedigen. Wij zingen gewoon met heel veel plezier en kwaliteit ons hobby uit. Idols, X-Factor, noem maar op. Allemaal toch vrij gericht op het individu en op het carrière maken. En het koorzang, het zingen in een groep, dat is toch bij de jeugd wat minder sexy tegenwoordig. En ja, dat maakt het wel lastig. Dus je wel op zoek naar nieuwe leden eventueel? Altijd. Ja, we zien altijd, de deur staat altijd open. Mensen zijn welkom om te komen luisteren. Om te komen proeven wat voor sfeer dat er hing. Wat zijn nog ambities als koor? Of wilt je gewoon alleen lekker samen zingen één keer in de week? Nou, onze ambitie is om zoveel mogelijk mensen echt een hele plezierige en betaalbare hobby te geven. Het zingen bij Shalom is betaalbaar. We zingen op heel gevarieerde plaatsen in Venlo, in Duitsland en ook verder in de regio. En mensen hebben er gewoon heel erg veel plezier in. En onze ambitie is niet meer en niet minder dan zoveel mogelijk mensen door aan te laten deelnemen. Let the sun shine in, the sun shine in, the sun shine in. Frank Kolen heeft de afgelopen week videoopnames gemaakt vanuit een hete luchtballon voor het project Mapping the Landscape. Tijdens de ballonvaart scande hij het landschap en zoomde hij in op opvallende zaken. Kolen gaat de beelden combineren met toneelstukjes die nog plaats moeten vinden, precies op de plekken waar hij vanuit de ballon op heeft ingezoomd. Mensen kunnen hier nog aan deelnemen. Opgeven is mogelijk via het museum. Morgenavond is er een optreden van de Japanse slagwerkgroep Hanadon in het museum van Bommel van Dam. Oerklanken op slagwerkinstrumenten worden afgewisseld met het traditionele Japanse snaarinstrument shamisen en de Japanse bamboefluit shakuhachi. Zondag staat de hele Venlose binnenstad in het teken van de ouverture. Alle culturele instellingen zetten hun deuren open en op diverse locaties in de stad staan podia met artiesten. Op het plein voor het Limburgs Museum vindt een bijzonder ontbijt plaats. Heel laagdrempelig is het ingezet. Dat is namelijk ook de bedoeling. Mensen kunnen er al voor €7,50 per persoon voor aanschuiven. We hebben ontzettend veel steun gekregen van leveranciers die dus allemaal gerei verlauw komen brengen. En daar zit natuurlijk heel erg veel geld mee. Maar we hebben wel een extra verrassing in de uitstalling waarin we het gaan doen. Dat weer een beetje extraordinair, of hoe moet ik dat zien? Ja, dat is wel een beetje zo de juiste woord ervoor, een beetje excentriek. Wat anders dan broodjes kiers op tafel. Ja, zeer zeker, zeer zeker. Broodjes kiers zal er ook ongetwijfeld bij zitten, maar dit gaat een ontbijtbrunch weer met warm en koud. Met multiculturele gerechten, met wel allemaal ingrediënten die hier uit de regio komen. Het gebeurt gewoon de bedoeling dat dit plein voor de overture echt gaat veranderen in een familieplein. En dan nog lekker de stad in, allemaal culturele activiteiten. En waar kunnen mensen zich aanmelden mochten ze eerst willen komen ontbijten? Nou, de ontbijtkeertjes die kunnen ze bestellen via de website www.overturevenlo.nl. Daar kunnen ze gewoon aangeven met wie voor man ze wil komen. En aan de receptie van Theater de Maaspoort, daar kunnen ze dus ook de keertjes gewoon bestellen.
En ik wil nog heel even vermelden dat we in de middagoren gewoon voor de kinderen ook workshops houden. En ook die gewoon de excentrieke wereld en een beetje de ordinaire wereld van Venlo beleven. Dan moest je zich ook voor aanmelden. Nee, dat kan ze gewoon aanschuiven. En wie voor maand kunnen dat max? Kijk maar eens rond wie wil erop kunnen en doe maar een schatting. Dat is redelijk wat. Top halde. Juist. Verder plaatst natuurkunstenaar Wil Bekkers, de welbekende Willowman van de Floriade, een 6 meter lang nest van wilgetenen op het dak van het Limburgs Museum. Tijdens de ouverture werkt Bekkers samen met 200 kinderen aan een verdere invulling van zijn nest. Aanmelden voor alle activiteiten tijdens de ouverture kan via www.ouverturevenlo.nl. Geluidskunstenaar Paul Devens nam geluiden op in de stad voor het project Mapping the Landscape. Deze opnames gaat hij live ten gehore brengen in 3 kleine concerten in een leegstaand pand. Hij creëert hierbij een ruimtelijke soundscape van de stad. Luisteraars kunnen vrij door de ruimte bewegen en zo steeds andere lagen en elementen ontdekken in een wolk van klank. De concerten duren ongeveer een half uur. Tentoonstelling Lost in Flowers, bloemen. Aan de ene kant heel uitbundig, vet en dit is heel subtiel werk. Ja, dat is ook precies zoals het leven zelf is. Hè? Gewoon van heel rijk tot heel sober. Ja, dat is heel bewust zo gekozen. We hebben 2 mensen uit Nederland gekozen, Margriet Smulders en Arjen van Arendonk. 2 mensen uit Duitsland. Dit is werk van Hildegard Monsen uit Neuss. En wat ze doet is met hele speciale lenzen heel dicht bij het onderwerp kruipen. En dan proberen een heel speciaal effect te vangen. Dus Dat is heel gedetailleerd. Ja. Want je kunt, ik weet niet hoe dichtbij je kunt komen, maar je kunt ieder haartje van zo'n stengeltje apart lezen bijvoorbeeld. Wat zeer bijzonder is. Heel langzaam laat zij een proces zien van verwording, van teloorgang om het zo te zeggen. Het is uitgebloeid, maar het heeft nog een soort glorie. Maar langzamerhand kantelt het beeld en vanaf daar ongeveer ga je helemaal naar de dood toe. Totaal uitgebloeid, leeg en de rest alleen nog maar een soort taaie substantie of een massa waar eigenlijk alle sappen uit zijn. Ja, dat lijkt bijna een uitgedroogd landschap, een soort van ravijn. Bijvoorbeeld, Ja. of een associatie met, ik had bijvoorbeeld een associatie met Sahara, bijvoorbeeld, Ja. Hè, dat je zandduinen Een hebt heel of zo. geërodeerd landschap. Exact. Heel oud, archaïs. Dus dat is interessant. Je krijgt iets in een soort veranderingsproces, waardoor je gaat denken dat het op hele andere dingen lijkt. Daar tegenoverstaand heel uitbundig werk. Dit is ook heel ander werk. Ja. Ik dacht bijna, het heeft iets behangachtigs. En aan de achterkant daar is het ook een beetje... Nou, dat klopt. Die associatie is goed. Hij werkt, Arjan van Arendonk werkt vooral met patronen. En het grappige van zijn kunst is ook dat hij een soort mixes maakt van bestaand materiaal. Tegelijkertijd gaat hij daar waanzinnig gekke dingen mee doen. Moet je eens kijken dat hij met borduursels een ijsvogel erin heeft gestikt. Dat heeft hij dan zelf weer gedaan. Borduur. Ja, is geborduurd. Met naald en draad, gewoon er doorheen gehaald. Vervolgens gaat hij er ook met siliconen, rechtstreeks uit tubes, uit potjes, gaat hij er als het ware weer nieuwe patronen overheen leggen. En dan krijg je dus een verbinding tussen de al bestaande patronen en de nieuwe patronen. Met dan van die hele vervreemdende grapjes die hij eruit haalt met naald en draad. Hij importeert gecertificeerde vlinders uit China. Die worden daar speciaal gekweekt. Bijvoorbeeld. Echte vlinders. Het zijn echte vlinders. Die zijn niet uit farms die niet betrouwbaar zijn. Alles moet keurig ingeklaard worden via douane. En dan krijg je dus bij hem ook weer bepaalde patronen, siliconen, naald en draad. Nu veel losser op een andere manier, hè, waarbij je als het ware toch een soort nieuwe bloemenwerelden. En vervolgens prikt hij daar om als het ware een illusie van natuur te geven. Op allerlei verschillende plekken prikt hij daar die vlinders in. Het ziet er bijna uit als gestolde tandpasta. Ja, precies, ja. Of bakkersroom, hè, waarbij je dus voor een taartje dat je iets gaat zitten kloppen, wat misschien nog de oven in moet. Maar ja, dat zijn van die schitterende effecten die ze ermee weten bereiken. En we sluiten deze editie van Museumplein weer af met regen. Komende donderdag is er een herkansing met Static, een band die al meer dan 40 jaar actief is in het Venlose met West Coast Rock. En anders zijn we volgende week weer gewoon hier te zien bij Omroep Venlo. Bedankt voor het kijken. Manchester, England, England, across the Atlantic Sea, and I